Het kasteel dateert uit 1762. Het was eigendom van de baronnen PD tot 1919. Daarna werd het opgekocht door een landbouwer die het verhuurde als hotel. Tijdens de Tweede Wereldoorlog werd het gebruikt als verblijfplaats voor soldaten. Na de oorlog werd het terrein gebruikt als recreatiedomein tot op de dag van vandaag. Ongeveer 10 jaar geleden werd het kasteel zelf gekocht door een Nederlander met plannen om een luxe verzorginghuis van te maken. Maar hij liet het kasteel verwaarlozen en kreeg een grote geldboete. De rechtbank verplichtte hem om het kasteel te herstellen naar zijn originele staat, maar helaas is het nog steeds verwaarloosd. Enkele jaren geleden is er een brand veroorzaakt door spelende kinderen. Ik denk dat daarna de renovatie is gestopt. Het is jammer om te zien dat zo'n pand dat vroeger straalde nu helemaal verwaarloosd bijstaat en niks meer mee wordt gedaan. Maar laten we eens kijken wat er nog te zien valt. Maar voordat we dat doen, ben je al geabonneerd? Druk even op het abonneerknopje, dat zouden we heel erg waarderen. En dan gaan we nu verder met de video. Nou, we zijn binnen, maar het is goed vervallen. Ik ga ervan uit dat er niet meer heel veel te zien is, maar we gaan even een kijkje nemen natuurlijk. Oei, oei. Vast. Zo. Zo. Alles naar beneden geflikkerd. Ze hebben nog geprobeerd met die balk om naar boven te gaan. Ja, maar waar. Maar dat dat geen succes was. Nee, ik begin in ieder geval niet aan. Nee, ik ook niet. Pepijn, we missen je! Je had dat moeten doen! Dus Pepijn, daar! Pepijn, we missen je! Ga daarheen! Weet je niet? Ja, hè? Je had er nog wat goed te maken voor. Ja, hè? We moeten echt goed uitkijken waar we lopen. Alle spijkers, alles zakt in. Het is glad. Zo. Ja, het is echt een bouwval, hè? Het is dat het een mooie geschiedenis heeft en van buiten ziet het nog wel tof uit, zeg maar. Wow, maar er is echt niks meer van binnen. Ja. Zonde, hoor. Zou er echt wel heel mooi wat nog kunnen maken. Maar ja, om dit op te knappen, kost wel heel veel. Is de deur ook open? Stairs of Horror. Dung, dung, dung. Nee. Ja, Pepijn, waar ben je, Pepijn? Het is gewoon leeg ook, daar is sowieso niks aan link, zou die doen, man. Kijk daarboven ook, ja. Alles goed. Nee, man. Nee. Dan komen we hier weer uit. Begin. Ah! Bleef ik hangen met mijn voet. Weet je wat, ik ga niet moeilijk doen. Ik ga gewoon via zacht deze kant eruit. Ik ga moeilijk doen. Dat is makkelijk aan. Ja. We gingen weer naar buiten, want hier viel verder niet veel te zien. We stapten de auto in en reden verder België door. We kwamen 2 verlaten huizen tegen.
Dus we zijn gestopt en een kijkje gaan nemen natuurlijk. Het zal wel de kelder zijn, denk ik. Dat denk ik wel. Dat is een schuur. Denk ik. Zo. Eens even een lichtje aanmaken, niet? Ja, hè? Oh. Gaat in de muur. Nou, is ook niet veel. Ja. Ik heb zo'n vermoeden. Oh, dat is kelder. Ja. Oeh. And everything Oh, left shit. behind. Nee joh, alles is ingestort. Jezus. Er is letterlijk niks meer van over. Everything left behind. Ja. Ik durf hier eigenlijk nog niet eens... Hier is ook alles naar onder gekomen. Ja, hè? Er is niks meer, ja. Nee, man. Nee. Nou, dit is niks meer zoals jullie ook wel kunnen zien. Everything left behind. Maar, everything left behind. Maar, het steekt niet. Het is een raampje op, hè? Ja, pakken die uit dan wel, toch? Ja, hè? Ja, doen we. Gaan we de volgende. De volgende. De buurman. 200 meter verder. Inderdaad, enkele meters verder in de straat staat ook een huis die er verlaten uitzag. We kwamen daar aan en we zagen al dat het compleet afgesloten was. En het zag ook niet meer veelbelovend uit. Maar we vonden nog wel iets tofs in de tuin. Daar, daar staat er nog wat. Laten we eens bij deze even kijken dan. Zo. Nou, hij is echt helemaal vergaan, hè? Zie je dat? Kijk hier, dat zit er gewoon een frame van de fiets. Helemaal overwoekerd. Maar hier ook, maar dan in het rood. Vind je nog een kassaauto's in. Een soort van pion of zo. Maar voornamelijk. Oh. Zo, daar struikelde ik even. Het is echt super glad. Oh, wat ik jullie wil laten zien is dit. Kijk. Helemaal verstopt hier. Je ziet het bijna niet meer, ja. De hele chassis staat er nog. Frame, banden. Maar er is gewoon een hele boom opgevallen, ja. Het is ook echt smerig hier, nat, glad. Maar dat mag de pret niet bedrukken. We gaan die kant nog even heen, naar de andere auto. Auto's eigenlijk. Even dat bekijken. Hier hebben de andere auto's. Zo. Oeh. Zie je ook. Ik heb ook een hele boom opgevallen. Hè? Dit was het dan weer voor dit avontuur. We hebben een verlaten kasteel bezocht en wat huisjes. Het was een leuke explore. Niet zozeer de beste locaties, maar wel weer een avontuurlijke dag gehad. We hopen dat jullie genoten hebben en hopelijk tot de volgende video.